Hobby is mijn werk, zeg maar. Werk is mijn hobby, dus dat is het probleem en het geluk. Het groen interesseert me altijd al, dus toen ben ik eigenlijk verder gegaan naar het tuincentrumbandje, BBL-opleiding. Bij het tuincentrum heb ik een half jaar gewerkt, maar dat boterde niet. Dus die man had geadviseerd van, ga toch maar eens naar het CVI en laat je maar eens keuren. En toen is gebleken dat ik hier toch wel thuis ben. Wezen onderhouden wij de hele openbare ruimte van deze wijk van de gemeente Weert. En dat betekent onderhoud van alle plantsoenen, motor van de verharding houden wij bij. Dat betekent ook zwerfelen, oprapen, dat soort zaken. Het hele buitengebeuren houden wij bij in wezen. Ja. Een hele gemêleerde groep eigenlijk. Ja. Iedereen heeft verschillende handicaps. Sommige mensen zijn verstandelijk beperkt, anderen hebben een psychiatrische handicap. Maar het vult elkaar vrij goed aan allemaal onderling. Het werk wordt op zich wel gewaardeerd, ja, moet ik zeggen. De meeste mensen hebben er echt wel iets van, die komen ook vaak vragen van, kun je dit even, kun je dat even doen? Ik geef je wel een paar euro en kun je dat even knippen voor mij? Dan ben ik er vanaf. Dus het wordt wel heel erg gewaardeerd, ja, voor veel mensen. Brandnetelen, die brand je. Dan heb ik allemaal plekken op mijn nerven zitten. Ik vind het heel belangrijk dat de groenvoorziening en andere zaken in de gemeente Weert gedaan wordt door mensen die in de sociale werkvoorziening werken. Daar onze zoon al jaren op een wachtlijst stond bij de gemeente Weert, zijn we dolblij dat hij ingestroomd is afgelopen januari. En hij is daardoor ook zinvol bezig, heeft collega's, een pleziertje in zijn werk. En ik zou niet weten wat hij moest gaan doen als hij dit werk niet had. We gaan naar Jan toe en Thomas, die zijn op aan het ruimen verder voor, dus dan gaan we eens even verder opruimen. Ja, kom maar. Als het deze mensen die nu in een sociale werkvoorzieningschap werken, als dat die hun werk niet meer kunnen doen, dan verliezen ze hun zelfvertrouwen. Ze verliezen hun discipline. Het sociale gebeuren, dat verdwijnt. Ze vallen helemaal terug in een gat. En ik ben bang dat 90% er niet meer uitkomt. Zou je die mensen in een, tussen haakjes, regulier bedrijf, normaal bedrijf moeten laten werken, dan ben ik bang dat mensen niet gewaardeerd worden of niet de waardering krijgen die ze eigenlijk verdienen. Want deze mensen verdienen best een hele hoop waardering. Staatssecretaris De Krom mag best wel weten, er worden niet alleen maar mensen met een gezond verstand geboren. Er worden ook mensen geboren met een handicap. En zij kiezen er niet voor, zij hebben het gewoon. En ik vind dat de Nederlandse maatschappij dat ook moet omarmen. Soms zeggen we, die staan stil, maar als we een dag meewerken, dan denk ik dat we heel anders praten. Ik heb met heel veel mensen gemerkt die toch van de uitkering komen, die dan eigenlijk van de gemeente uit zeggen, hier moeten komen werken. Dan hebben we goh, zeggen ze, er wordt toch best veel gedaan hier. De wijk is mooi zuiver. Als je er doorkomt, dan heb je echt zoiets van, hé, dat heb ik mooi geschoffeld, dat heb ik mooi geknipt, gesnoeid. Dat is een prachtige wijk hier, prachtig, heb ik gedaan met mijn collega's.